In de schaduw van de tijden schijnt het licht van Kerstmis. Het licht van Hans speelt in sombere dagen onderdrukking en zorg. Het is het verhaal van Jezus Christuskind. Zijn zoek naar onderdak klopte Jozef en Maria aan bij een herberg, waar voor hen geen plaats bleef te zijn. Hun werd toch een veilige plek in een stal gegund. Daar is Jezus geboren. Met zijn komst straalt in onze wereld het licht van de liefde, die ons verbindt met God en met onze medemensen. Wezenlijk is de aloude opdracht: hebt u naast de liefde als uzelf. Vandaag is het minder duidelijk wat dat betekent. Weet u nog wie het onze naaste is? Het is een ieder die op ons weg komt, dat de baas een medemens in ons leven. Maar zien we die ook? Laten wij, die wellicht onze steun en hulp nodig hebben aan hun lotgenoten, of staan we open voor toenadering en contact, en bieden we een helpende hand? Hoe goed professionele zorg ook is, we blijven aangewezen op een samenleving waarin mensen oog hebben voor elkaar. Bij deze geslag en is nu eenmaal niet alles alleen te verwachten van de overheid en maatschappelijke instellingen. Gelukkig zijn er ook velen die zich inzetten wanneer dat nodig is. In deze tijd van mondialisering zijn snelheden vergroot en afstanden verkleind. Technische vooruitgang en individualisering hebben de mens onafhankelijker en afstandelijker gemaakt. Ze zijn meer en meer op onszelf aangewezen. Toch blijft een plek waar we ons thuis voelen, vertrouwen kunnen hebben in de mensen om ons heen en mogen uitgaan van solidariteit, enorm belangrijk. Misschien is wel de grootste uitdaging de individu en gemeenschap weer met elkaar te verbinden en vertrouwen te herstellen. Ook de crisis van vandaag leert ons dat. Wanneer de zorgen groot zijn, wordt de behoefte aan een gezamenlijk perspectief sterker gevoeld. Godsdiensten en levensovertuigingen wijzen op verantwoordelijkheid voor de naast. Vroeger was er vrijwel overal burenhulp en vormde nabuurschap de basis van de samenleving. Men kende elkaar, maar de moderne mens lijkt weinig aandacht te hebben voor de naast. Nu is men vooral met zichzelf bezig. We zijn geneigd om de ander weg te kijken en onze ogen en oren te sluiten voor de omgeving. Tegenwoordig zijn zelfs buren soms vreemd. Je spreekt elkaar zonder gesprek. Je kijkt naar elkaar zonder de ander te zien. Mensen communiceren via snelle korte boodschapjes. Onze samenleving wordt steeds individualistischer. Persoonlijke vrijheid is los komen te staan van verbondenheid met de gemeenschap. Zonder enig wijgevoel wordt ons bestaan leeg. Met virtuele ontmoetingen is die leegte niet te vullen. Integendeel, afstanden worden juist vergroot. Het ideaal van een bevrijde individu heeft zijn eindpunt bereikt. We moeten trachten een weg terug te vinden naar wat samen bindt. Daarin ligt de basis. Steeds minder roept de medemens bij ons solidariteit en compassie op. Die op eigen keuze om te kunnen meeleven, is tastbare nabijheid nodig. Echt contact ontstaat in daden en woorden. Dagelijks merken dat over uitgangspunten en is onmisbaar bij het opbouwen van vertrouwen. Verschillend wordt gedacht. Wie het gesprek niet aangaat, sluit zichzelf uit. Zo kan een middel om
mensen tot elkaar te brengen ook een barrière zijn. Dan worden muren van wie niet begrepen en niet begrepen wordt. Dan komt er geen saamhorigheid en blijven naast buitenstaanders. En elkaar raken over keer. Via woord en beeld komt veel verdriet van de andere tot ons. Horen natuurlijk bij een overstaan. Het is vaak ver weg. We kunnen de verschillen eerder gevoelens van onmacht. Ze zien als startpunt voor te veel informatie stomt mensen ook af. Zo zijn we misschien wel doof en blind geworden voor de naaste. Dat is de basis. Meeleven wordt weggedrukt. Gemeenschapsgevoel gaat verloren. Vinden we evenzeer in het delen van moderne technische mogelijkheden lijken mensen wel dichter bij elkaar te brengen. Die zijn herkenbaar. En ze blijven op veilige afstand schuilgaan achter hun schermen. En samenwerken. Sociale vaardigheden. We kunnen nu spreken zonder tevoorschijn te komen, zonder zelf gezien te worden, anoniem. Domweg, grofweg, emoties uiten, is makkelijk geworden. Op spreken zonder respect wordt niemand meer afgerekend. In het samenleven zo heeft Jezus bekend. Niet het vreemd zijn maakt de ander agressief. Maar agressiviteit maakt de ander tot vreemde. En het aandacht elk gebaar van vergif. De naaste werd dus vervreemd en ver weg. Maar bij rampspoed zien we plotseling hoe medegevoel wordt opgeroepen, waardoor mensen zichzelf weg zijn, aarzeling overwinnen, kunnen we eigen angst of afkeer opzij zetten en alles over hebben voor een medemens in nood. In de moeilijkste omstandigheden kan de barmhartigheid zich uiten in daadwerkelijke naastenliefde. Geeft Kerstmis ooit. Dan komt het mooie in mensen naar boven. De bereidheid onbaatzuchtig hulp te geven. Het te zijn voor onbekenden. En te steunen in wanhoop en pijn. 2000 jaar geleden. Mededogen verbindt ons met de naaste in nood. Voor alle mensen op aarde. Een vastgehouden hand. Een stem die moed inspreekt. En ogen gericht op contact. Kunnen de boodschap van naastenliefde indringend overbrengen. Van de naastenliefde. In vrijwillige inzet voor anderen kent ons land een grote traditie. Allen een gezegend kerstfeest. Onze wereld heeft mensen nodig met passie en betrokkenheid. Die een plaats geven aan wie zijn buitengesloten. Die klaarstaan voor hun medemensen. En die blijven geloven in het goede. Kerstmis brengt ons in een sfeer van warmte en nabijheid. In de stal, bij een volle herberg, wordt een bescheiden plek gevonden waar Jezus' leven begint. In het donker van die nacht schijnt het licht van vrede op aarde en liefde voor de naaste. Ik wens u allen een gezegend kerstfeest toe.